Dag Lienke, we zijn hier vandaag bij de nieuwe Speelgoedbank Twente. Blij mee? Ja, wij zijn hier echt super blij mee. De hele verhuizing was natuurlijk een hele operatie. Maar als je kijkt naar wat we hadden en wat we nu hebben, ja, dat is gewoon 4, 5, 6 keer zo groot. Dus onvoorstelbaar. En waarom de verhuizing? Nou, de reden van de verhuizing was eigenlijk omdat het oude pand, daar hadden we toch wel wat ellende. Er was een verbouwing bij ons boven. Dus ja, dat was gewoon niet meer optimaal. En dat heeft gemaakt dat wij moesten verhuizen naar een nieuwe locatie. En hoe ging dat? Nou ja, dan, ik weet niet of je ooit een speelgoedbank verhuisd hebt. Maar het verhuizen van de speelgoedbank, even voor de beeldvorming. We hadden ongeveer 350 dozen vol met speelgoed. Nou, en daarnaast heb je nog heel veel spul wat niet eens in dozen past. Ja, dus dat is echt 2 weken inpakken. En dan op een ochtend alles verhuizen van A naar B. En maar op en neer lopen met dozen, aanhangers, alles. En wat is een speelgoedbank? Nou, de speelgoedbank is een soort winkelachtig. We zeggen altijd een winkel zonder kassa. Daar komen mensen, mogen hier naartoe komen die kinderen hebben en geen geld hebben om speelgoed te kopen. Die kunnen dan elke 6 weken bij ons iets ophalen voor de kinderen. Nou, daarnaast doen we met verjaardagen vaak wat extra's. Met Sinterklaas doen we wat extra's. En los van het speelgoed hebben we ook kleding. En dat is echt voor de kinderen die ook sporten en voor de gymles op school. Want ja, daar hebben ze ook lang niet altijd geld voor. Daar hebben we natuurlijk allerlei fondsen voor, maar dat is niet voldoende in Almelo. Dus zeg altijd van ja, als je dat voor je sport nog wat nodig hebt, dan kun je ook bij ons terecht. En hoe vaak zijn jullie dan open? Of is het 1 keer per week, elke dag? Nou, wij zijn op maandagmiddag en woensdagmiddag open en op vrijdagochtend. En mocht dat nou echt niet lukken op een van deze 3 dagdelen, dan zeggen we altijd stuur even een WhatsAppje, bellen, mailen en dan maken we gewoon een andere afspraak. En kun je ook kleren doneren als je er wel het geld voor hebt of je kinderen worden volwassen? Ja, kleding en speelgoed kan altijd gedoneerd worden bij ons. We hebben wel 1 voorwaarde voor joh, het moet nog wel goed zijn. We krijgen soms echt rommel dat je beter naar Twente Milieu kan brengen. Ze zeggen altijd van ja, wij zijn geen afvalcontainer. Het moet echt goed zijn, het moet echt speelgoed zijn waarvan je zegt van nou, dat kun je gewoon nog een keer fatsoenlijk weggeven. En het hoeft zeker niet nieuw te zijn. Dat speelgoed kan prima nog een 2e ronde mee. Dus doneren kan altijd.